Het misbruik zou thuis onder de douchebad wezen. Maar ook op vakantie doet hij en dochter een bed deelden. Er wie een vrije omgang binnen de huishouding. Maar de man zei dat hij zijn dochter onrekken had op plakken dat hij dat net dwaan had te zoeken. Ik ging wat later naar bed. Ik heb ook nog een aantal alcoholische drankjes genuttigd. Toen lag ik naast haar en toen was het een beetje, omdat ik wel heel erg gek op haar ben, stond ik gewoon een arm om haar heen. Een beetje, als een knuffel. En toen, weet ik niet wat mij eigenlijk gebeurde of wat me overkwam, maar ik kwam met mijn hand op een plek waar, wat gewoon ongepast is. Maar dat douchegebeuren, dat is voor de vakantie, hè, zegt u. Ze was snel gegroeid. Misschien heb ik het niet op tijd gezien dat ze wat meer haar eigen ruimte wilde. Maar je zou het ook, ik leg het even nu voor, hoe je er ook naar zou kunnen kijken als je kwaadaardig bent. Van dat u wel op weg was naar iets. Ja, met die vakantie, dat een soort voortzetting was van het douche-incident. Pas 2 jaar later dwaalde het famke erover te vertellen. Ze vertoonde in de tussentijd het gedragsprobleem. De officier van justitie neemt de man kweer aan dat hij net ingreep. En dat volgens daar jarenlang mee heeft moeten rondlopen. En dat we dan vervolgens in het dossier ook lezen dat het eigenlijk al een hele tijd heel slecht gaat met ze. En dat ze ook geen prater is. Dus dat het ook voor haar heel erg moeilijk is om hierover naar buiten te komen. En sowieso zijn dit soort strafbare feiten, incestfeiten, zaken waarbij het zeker voor het slachtoffer nog extra moeilijk is om hierover openheid van zaken te geven. Juist omdat het gebeurt in de veiligheid van thuis, van het eigen gezin, in de veiligheid van de eigen vader. Het misbruik zou net plakvoen hebben op de zwaarplaats van de verdachte en zijn vrouw. De rechtbank docht door 2 weken uitspraak.